Goedemorgen mensen, welkom bij een gloednieuwe vlog. Ik ga vandaag een keer wat doen, nadat ik ga vloggen. Ja, kan wel. Dat gaan we doen. Nou, ik ga naar Beverwijk. Ik ga een judo-tour doen. Ik ga me lekker aankleden, haar doen of eten. En dan ga ik me inderdaad aankleden, laat ik zien wat ik aan heb. Iets wat ik zeg maar gewoon wat je er aan moet namelijk moet. Ik doe gewoon even eigen aankleden. Ik zie je zo. Of was een goede morgen. Tot zo. Yo mensen van Rosie's Wereld. Ik zie jullie nog kijken naar deze vlog. Het is ook zo net begonnen, vandaar. Nee, ik ga lekker mijn spullen pakken. Ik heb een judojas nodig. Dat gaan we in de top doen. Zo. Ik wil even wennen trouwens ook. Om dingen dat we een vlogcamera. Het is niet een van de beste camera's die ik heb, maar het is wel zo'n gewoon een klein cameraatje. Merk Samsung dat ik heb. Ik heb gewoon hier makplaats deze gekocht een paar jaar geleden. Vorig jaar heb ik deze gekocht. Makplaats. Voor andere doeleinden was het eerst. Ja, nu heb ik gewoon een vlogcamera. Mijn band nog mee. Sporttape en mijn enkelbandje moet mee. Sowieso mijn enkelbandje. Moet ik meer meenemen. Ik weet niet welke sport jullie trouwens doen. Als jullie nou een leuke sport doen. En je zegt van goh Rosie. Rosita, Rosie. Ik wil je me noemen. Maar dat maakt niet uit meer. Van deze sport doe je even een keertje uitchecken. Dan moet je het gewoon nog doorspoelen. Oh ja. Mijn elastiekjes. Een heleboel elastiekjes. Het belangrijkste is elastiekjes zonder ijzermateriaal. Dat is het belangrijkste. Dan word je gedisqualificeerd. Dan mag je niet meer meedoen met de wedstrijd. Moeten we gewoon een camera meenemen dan en een hoesje, een doosje, dingetje van mijn camera zelf. Zo. Ja, als de batterijen op zijn, dan moet ik nu de batterij erin doen. Ik vind het zelf heel ideaal om gewoon normale batterijen te hebben in plaats van een kutje in deze camera. Oh. Want dan ja. Dan kan je altijd wat batterijen kunnen kopen. En dat vind je een camera waar je zeg maar een kaart in doet voor een accu. Dan heb je dat weer niet. Wat moet ik nog mee? Ik neem mijn hele soort mee jongens. Dan heb ik tenminste wat te doen in de auto. Want het is best wel lang reizen. Neem ik ook mee. Een tablet neem ik ook mee. Hij is nu op de oplader geweest volgens mij. Nope. Dan gaan we die nog snel op de lader zetten. Zo. Meestal doe ik het met twee handen. Nu ook. Zo. En neem geld mee. Misschien iets kunnen kopen daar. Dus moet ik dus zo chocolaat nodig heb. Zo. Geld mee. Ik weet niet hoeveel het is precies. Zo. Gaat in mijn zak. En ik ga jullie zo weer zien dat ik ga lekker eten. Dat moet ik ook doen voordat ik hier in het nieuwe jaar goed eten. Niet dat ik niet flauw kan vallen. En ik zie jullie gewoon zo.
Tot zo. Yo mensen van Rosie's Wereld, daar ben ik weer. Met mijn eten. Ik heb overheerlijke pap in een bekertje. Gewoon een klein beetje pap. Het is niet al te dik, kijk maar. Oh, nou, oké, net als die dunner. Nou, oké. Ik heb niet zoveel honger. Want ik eet namelijk pas altijd om 10 uur. Het is nu om 7:41 op een zondag. Dus ik ben een zondag nu echt heel vroeg op. Ik wil jullie ook even waarschuwen welke beelden jullie gaan krijgen waarschijnlijk bij de natuurtoernooi. Het zijn mensen met een lichtverstandelijke beperking. Dus het zijn geen normale mensen. Het zijn mensen met een beperking. Ik heb namelijk ook zelf een lichtverstandelijke beperking. En het is niet alleen maar verstandelijk, maar ook lichamelijke beperkingen zijn daar. Dus je moet niet schrikken van de mensen die daar dadelijk rondlopen. Het is gewoon, in principe zijn wij daar echt in familie. Heel veel sporten kunnen een voorbeeld nemen aan geen sporten. Dus wij geven geen voetbal. Iedereen is hetzelfde. En iedereen is vriend van elkaar. Dan gaan ze echt niet zo onsportief spelen. Hetzelfde bij judo. Het is echt gewoon één grote familie. Iedereen kent iedereen. En ja, ik ga gewoon lekker een dagje vloggen en zoals jullie zien heb ik mijn pet vandaag op. En ik ga ook nog een plek eten. Ik wil heel erg gaan eten, ik heb echt, echt helemaal geen honger. En dan ga ik nog meedoen. Ik ga anders in de auto zitten, ga ik nog een stukje vloggen. En dan ga ik gewoon even laten zien waar ik naartoe reis. Ik heb het ook al verteld in de vlog waarschijnlijk, maar ach ja. Maakt niet uit. Hebben we nog meer te zeggen? Nou, ik ga eten. Tot zo. Hey mensen, leuk jullie nog kijken naar deze vlog. Ik loop nu recht in de auto. Het is super lekker weer. Het is niet koud. Het is echt lekker. Het is beter dan gisteren. Want gisteren heeft het echt de hele dag geregend. Het was ook wat kouder dan vandaag. Maar het is, ik ben echt blij, ja. Het is lekker weer. En dan met lekker weer ga ik naar binnen toe. Dan zie je de toernooi anders binnen natuurlijk. Want als het regent en de judomat, dan heb ik ook niet makkelijk judoën. Ja, ik wilde gewoon vermelden dat het super lekker weer is. Ik ga jullie zo zien in de auto als ik onderweg ben. Tot zo. Yo mensen, daar ben ik weer. Ik zit nu lekker in de auto, want ik dat ook net had gezegd. Kijk maar. Auto richting de Walvis naar in Beverwijk. Sportschool op Walvis. Shout out naar iedereen die in Beverwijk woont. Het is sowieso een top locatie om te judoën. Vooral in die sporthal. Maakt niet uit, jongen. Ja. En je drukt weer uit volgens mij. Ja. Ja.
Heel erg leuk dat jullie op kijken naar deze vlog. Ik sta nu in de sportzaal van Beverwijk. Ik heb me omgekleed. En ik zit op 6, heb ik net gezien. En Margit? En vanaf dat standpunt ga ik heel veel vlog gaan opnemen. En ik vraag ook aan mijn coach of hij mij kan opnemen tijdens de wedstrijden. En ja. Dit is zeg maar wat ik nu doe. Ik ga de tas eventjes afgooien en kijken met wie, welke mensen ik allemaal in de pool zit. Tot zo. Ja, het is wel leuk jullie nog kijken naar deze vlog. Ik ben hier met een vriendin, Charlotte. Hallo. Ik hoop dat jullie mij goed horen in verband met lawaai. Want de camera die neemt niet goed de dingen op. Ja, boeiend. En we gaan het even lekker warm-up doen. Ik ga samen met jullie een warm-up doen. En na de warming-up zien jullie ons weer terug. En ja, dan hoor je of het goed gegaan is of niet. Dan zie ik jullie zo weer. Dag. Doei doei. Ik heb een filmpje gemaakt.
Kan je zien? Ja, ik kan het zien hoor. Wie vindt dat Maarten in degene moet zijn die ik omwerp? Ja, ja, ja. Ik denk dat die dat niet al heeft beslist. En dat is gewoon heel democratisch. Jammer maar. Goed, jij mag inderdaad als bokje gaan zitten. Thank you.
Ja, ik ben slechts zien, jongens. Help me. Waar is het? Daar! Waar? Hij loopt nou weg! Nou, ga hem eens halen! Oh. Hij loopt weg! Pak hem! Nou, niet sportief. Nou, niet sportief. Breng hem maar hierheen. Nou, niet sportief, hè? Ja. Ah, daar is hij. Ja, heel goed. Hij slaapt. Slaapt hij dan? Heeft iemand iets van ijskoud water? Ja, ik ga dalen. Oh! Ik denk dat hij niet op leven is gekregen. Met de volgende match. Waar is mijn microfoon? Ik wil niet een grote banden, maar ik had iemand doen. Die van niet. Hoi! Goed, we hebben net een eerste gedaan waarbij je dus je rechterhand onder de band doet. En ik mag rugmassage geven met je elleboog en met je linkerarm. Een spiegel maakt en dat je. Daar zijn we. Maar ja, Marvin is niet de allerliefste, toch? Die houdt gewoon tegen met zijn hand. En die steekt zijn hand uit. Dus op het moment dat jij degene bent die net zoals Marvin zit, steek je je hand uit. Zodat ik niet kan opduwen. Dat wil niet lukken. Goed. Maar we hebben natuurlijk wel die ervoor gaat zorgen dat het wel. Ik kan iemand een idee. We gaan maar even. Je linkerhand die pakt de bad over van je rechterhand. Dus dat mijn rechterhand wordt bij de bad. Nu mijn linkerhand. Waarbij je mijn rechterhand kunt vrijen. Die rechterhand die krijgt gebruik om die hand van hem weg te halen. Ik pak nu bij mijn rechterhand pak ik zijn pols. En met zijn pols draai ik. In een halve cirkel om te richten om zijn as heen, zodat hij eigenlijk van snel moet. Lekker. Even van de andere kant. Ja, dat is wat voor binnen. Dit is wat is in de middel. Dus dezelfde combinatie: rechterhand onder de band, rugmassage geven, linkerhand onder. Onder de rechterarm van Marvin, je maakt een spierbal, je loopt, je merkt dat Marvin niet mee wil werken. Je pakt je andere linkerhand, pak je over. Heili, zeg eens gedag dan. Pak je zijn pols en je doet namelijk een halve cirkel maken. Nu weet ik dat hij zo onder. Snap iedereen dit? Ja? Als je nog vragen hebt op het moment dat je bezig bent met roken, moet je gewoon even dan versturen en komen wij naar jullie toe. Yes? Succes! Ik snap dat ik het op opnemen. Ik ben geslapen, dat was moeilijk om te werken. Verstand op techniek. Hoi, ik ben Rijn. Ja, ik had een eentje om. Hier is die harde voet.
een leuke dag zo. Een beetje aan het filmen, een beetje aan het opnemen. Ik heb het opgenomen tijdens de warming-up en nu gaan ze de cooling down doen. Dus dat betekent dat de warming-up voorbij is en dat we zo wedstrijden gaan draaien. Ik hoop dat jullie mij goed horen. Ja, als ik mij niet hoor, ik heb er wel een titeling bij, hoop ik. Ik heb niet vergeten dat ik zeg. Hier bij elkaar om elkaars grote thee vast te pakken. Lukt het jou om die thee vast te pakken? Dan heb je één punt. Als het in ieder geval, we zijn bezig met de cooling down. En als je weer draait, ja, als er weer wedstrijden zijn, dan. En half twee gaan we weer door
De eerste heb ik verloren, de tweede heb ik gewonnen en de derde. Maar de volgende wedstrijd wordt wel opgenomen, hoop ik. Ja. En ik hoop dat ik hier bovenuit kom. Ik ga denk nu weer stoppen met vloggen, want er komt daar een heel orkest aan. En dan hoor je me sowieso niet meer boven het geluid uitkomen. Dus je ziet me gewoon weer dadelijk op de mat op als ik even aan het eten ben, een fotootje of zo. Of Charlotte met een fotootje. Of... Ik kijk nog wel, maar ik ga nu wel stoppen met vloggen, want ik kom er dadelijk niet meer boven uit. Tot zo. Jongens, daar ben ik weer. Ik ben eventjes, dus sneller dan ik had verwacht dat even op te nemen. Ik moet gewoon nog niet spelen. Ik sta nu in de rij om eten te halen. Woehoe. We staan dus in de rij om een lunchpakket te halen. Ik laat jullie dadelijk wel zien wat er in het lunchpakket zit. Doei. Tot zo. Hey!
Ik ga wel navragen, maar ik heb niks aan. Oh, top! Ja. Zo, hebben wij de t-shirtjes gehad? Nou jij. Zie nog even. Nog even. Ja, door. Goed zo, goed zo. Goed zo. Het is tenminste iets. Ja, daarom. Het is tenminste iets. Dus. Volgende keer beter. Ach ja joh. Eerst nu kijken wat ik ben. Ja, daarom. Yo mensen, hier is Charlotte. Die heb je net ook gezien. Je was derde voor de rijden gezien. Nog een keer. Ja, kijk eens. Dit is hem. Dit is de derde plaats. Ja. Ja, ik ben hier. Ik ben beter. Nee, ik nog. Mensen, wat moet ik hier nou mee? Bitch. Juist. Ik weet echt niet wat ik met haar aan moet hoor nu. Bitch. Ja, die zien we zo wel weer. Tot zo. Yo mensen, daar ben ik weer. Ik heb een kleine vermoeden dat ik zo ben en ik neem jullie gewoon mee naar het podium. Op de tweede plaats is Heide Laura Maas. En kampioen in deze klasse, Vera Jong. Ja, dan heb je dezelfde stokje hoor.
Jij moet er zelf iets doen, hoor. Wil je op de foto? Ja. Hallo mensen, leuk dat je nog kijkt naar deze vlog. We zitten nu weer in de auto richting huis. Ik zit er al een tijdje in. Ik had nog niet echt gelijk genoeg om te nemen. Ik heb een leuke dag gehad. Ik hoop dat jullie deze leuke vlog leuk vonden. Ik zal heel veel gaan versnellen in de vlog, wat jullie al gezien hebben waarschijnlijk. Want de vlog was goed ontvangen, heb ik gezien, maar het is een, als iemand die dat niet te lang duurde. Dus ik ga gewoon de vlog inkorten. Maar ik hoop dat jullie deze vlog leuk vonden. En ik zet hem nog niet af. Ik weet nog niet wat ik nog meer genoeg vandaag. Als ik thuis ben, dan zie ik wel wat ik ga doen. En waarschijnlijk ga ik een gedeelte van de vlog bewerken. En als ik niks meer dan ga doen, dan ga ik vanavond weer de afvlog afsluiten. Zie ik jullie als ik thuis ben. Tot zo. Hey mensen, en leuk dat jullie gaan kijken naar deze vlog. Ik wil hierbij de vlog gaan afsluiten. Ik heb net een uur of twee aan de werking gewerkt van de vlog. De vlog duurt nog steeds lang. Sorry dat hij nog zo lang duurt. Maar het is best een leuke vlog geworden. Hij duurt iets meer dan 42 minuten. Sorry dat hij weer zo lang is. Het spijt me. Maar geloof me, het is een hele leuke vlog geworden. Het zijn zeker die 42 minuten waard om naar te kijken. Ja, jullie hebben hem al gezien. Of jullie hebben doorgeskipt. Maar in ieder geval, ik vind het een leuke vlog geworden. En ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken naar deze vlog. En vergeet niet te liken, abonneren en commenten. Want ik lees alles en ik vind het leuk als er nieuwe abonnees bij komen. Dus ik zie jullie gewoon de volgende keer bij een gloednieuwe vlog. Later.